Dit programma wordt mij mogelijk maken door Dalmar Staal en Haima Hielkema. Nog 2 dagen door het de IFKS. En dus weten we bin op een lemmer. Welkom bij het IFKS-journaal. Morgen om deze tijd dan leidt het hier in de kom op de lemmer bomvol. Mijn scootjes die het op het podium eindigen binnen. In Harren kampioenschap. Joert is de ene laatste dag en dus wordt het Joert al spannend. We sjuggen naar de wedstrijd in de Grutte A, maar dat net alleen nog. Waar hij een bijzonder verhaal over een scootje dat een oren namen kregen had. Een eerbetoon aan iemand die het verstoorn is. Ek praten we met Sikko Heldoorn, de voorzitter van de IFKS. Hij neemt na 8 jaar afskiën. Dat in dit IFKS-journaal. We binnen Joert uitnodigen op een kampioenscootje, want Klaas Cuperus, 2016 wie ook, hè? Ja, klopt. 2016 in de kampioen. Nou ja, dat is dit scootje. Het heeft een oren namen, daarover meer, want daarvoor ben we hier. Maar mij weer even op Sjen. Jazeker. Je bent welkom. Stappen we erop. Want Klaas, hoe zit het nou kijk? Dit scootje, het wie de 6 gebroeders, dat zit ik nog altijd op die shirt. Die Zielteken is nog altijd net verhoren. Maar de naam van het scootje wel. Wat is er oors? Ja, mijn huid is 2 jaar geleden overleden. En het wie voor de 6 gebroeders. En mijn huid weer degene die het skip eigenlijk voor 80% zo'n beetje helemaal weer opbouwt uit dat wedstrijdscootje. Want en, het wie wat oors? Het wie, ja, daar had een wenark op staan. En de wenark weer er al oud, maar verder moest er nog een hele soort gebeuren om het skip weer wedstrijdkleer te uitzien. Dus daar ben we zijn oordelier mee bezig geweest. En mijn huid wil mijn pensioen en het Atlemstraken gebouwd, dus die hier de mooie tijd voor om fulltime een scootje te verbouwen. En nou ja, toen mijn huid overleden weer, vonden wij dat eigenlijk wel een mooie eer om het scootje dan naar hem te vernemen. En mijn huid die de Eeltje geweest is. En onder de bemanning waren er al het Eeltje Baas om. Dus we zijn het zo mooi wijs om te dopen tot Eeltje Baas. En dat hij hem die? Ja, dat hebben we die. Vorig jaar had mijn mem een fles uit in ons lijn. Een flesje bier. Hij mocht wel een biertje? Hij mocht wel graag een biertje. En omdood tot de Eeltje Baas. Ja. Ja, bist de grutskop? Ja, zeker. Ja. Kun je dus beschreeuwen wat, ja, misschien niet specifieker, wat de rol van je Heid Kerk West had bij dat verbouwen? Wat had hij al je die in Biggelix? Vooral het staalwerk. Dus de boeisels zijn er helemaal oud. De dekken zijn er helemaal oud geweest, want die wint vertratten en er weer een hele hoeken uithellen. Het skip zit helemaal onder het taar. Dus dat moest helemaal scheenbeekt worden voordat het naar de straler ging. Dus ja, we in lood zien maken we hebben te plak mochten staan en nou, daar hebben we dat al in. En wat voor jaar hebben we het dan? Dat weer in 2010. En nou ja, zoveel je letter zielen je me er dus nog altijd mee. Ja. Je had het dus van groot part verbouwd, maar hij werkt bemanningslid toch bij die? Ja, klopt. Ja, hij zit tot in het lijst nog bij de trim. En dan is dit het eerste IFKS-kampioenschap dat hier net is dus. Ja. Is dat nog moeilijk voor jou? Ja, nou, het voorseizoen best wel wat onwend, maar dat is wel apart. Ja. Het moet wel wennen. Dat zeker. Ja, en een eerbetoon in de vorm van een podiumplak, misschien wel een overwinning, dat zou het mooiste wezen? Dat zou zeker het mooiste wezen, ja. Wat zie je hem er rond om dat Joert en Moorn op een lemmer varrenkort te krijgen? We hopen op een iets stabielere win en op een goede start, want die verprutsen we juist er. En dat we dan nog een keer voorin blijven. En dan hopelijk de vlagen in top voor de Eeltje Baas. Ja, dat zou machtig mooi wezen. Het is even wennen, want als de Grutte A van een beetje van start gaat op de Isomar, hebben we een start die het in één keer goed is. We hebben het de oranje dagen nog net vaak beleefd, maar Joert slag het wel. En er is één scootje dat echt heel goed uit de start komt. En Gjalt, dat wie Jeroen de Vos en Eeltje 2, hè? Ja, ik vond dat een magistrale mooie start dat jou niks mij gong.
En op het startschot, Bamaroe hinnen, die hier net een tel later wijzen, maar dan hier er een vals niet in aan. Maar nou een perfecte start. Ik mooi wat vrij uit de middenwijk, dus daar laat ik weinig Bob en onder hem uiteindelijk. Die werd er hinder van hier. En daarachter kwam uiteindelijk de Redbad, die lijkt wel wat hoger, maar die kwam volle later eigenlijk door de startlijn heen. Ik wat later op gang. Misschien maak een magistrale start en een sjos gewoon. Ja, dat is gewoon cruciaal om dan bij die Bob en wie ze ton als eerst uit te komen. En dat kwamen ze dus. En toen in het vaderwienserijkje, ja, dan moesten ze het even weer wij aan. En toen in het kruisrijkje pakten ze het wij. In het vaderwienserijkje moesten ze het weer wij aan. In het kruisrijk, nou ja, toen begon het er al wat om te spannen met elkaar alle jaren. Maar zo wie in deze beiden heel mooi om elkaar waren in deze strijd. En dat wie het natuurlijk voor de Redbad, vast in klassement, ja, een boppenslag. Ja, het wie hield iets stoken wisselen tussen de Redbad en tussen de Eelkje 2. Het wie net het enige in de wedstrijd, want voor zelfs de nummers 1 en 12 van het klassement, ja, die zeggen toch ik wel naar elkaar. Sikke Heerskop en de Engelsman en Pieter Jelles-Tjulker en de Sterke Jerke. Hoe zegt die strijd eruit? Nou, uit de start dacht ik nou misschien de Pieter Jelles kennen misschien nog een beetje behind. Want uiteindelijk ging die stuurboord achter het frontdel en die ging te voort. Maar ja, die ging toch wat zenuwachtig in die midden elke keer om te slaan. Net in een goede slag komen. Nou zeker hier Savisa net een goede start. Maar die gang tijdens de wedstrijd kwam die er steeds beter in. En die pakte wel elke keer de goede slagen uiteindelijk. Zocht ik de win op. En op de valreep op de finish pakte ik naar de Wagensdom nog eens even. Dus ja, die is gewoon goed naar voren geschild. De skiën is misschien nog een beetje behind door de Sterke Jerke. Die stond nog ziende worden. Maar ja, dat zijn toch wel dikke punten. Dus je krijgt er dan Joert, krijgt er bij min even zo'n punten bij. Dus ze staan er nog wel heel goed bij. Maar je kan mooi net een stukje meer volgen. Maar dat geldt ook voor de Redbad. En ik denk dat het Bigleaks ik verzekerd. Zo was het een mooie strijd op 12 fronten dus in het klassement. Maar er komt de die-oewinning. De Eelkje 2 en de Redbad. Ze maken het spannend, maar uiteindelijk wint de Eelkje 2. En het is voor Jeroen de Vos ja, zijn eerste succes eigenlijk van dit IFKS kampioenschap. We hadden op zich een redelijk voorseizoen. We waren nog tweede met de slag omheen. We hadden wel het gevoel dat het schip goed liep. We zijn nooit diegene die je anderen helemaal weg kan brengen of weg gaan zeilen. Maar we hadden wel vertrouwen in dat we gewoon lekker konden zeilen. Ja, op een of andere manier viel het muntje niet onze kant op. Dus ja, we konden ons gewoon vrij zeilen en op die ton af. Dus ja, dat was prachtig. Is dit nou een beetje opluchting onder de bemanning? Van, we hebben eindelijk weer een eentje? Nou ja, tuurlijk. Ik bedoel, je bent er altijd mee bezig. En lekker met elkaar aan het zeilen, je probeert van alles. En het voelt ook wel goed in het voorseizoen, sommige wedstrijden. En als het dan niet eruit komt, en dat heeft iedereen natuurlijk die hier vaart. Weet je wel, je wil op een gegeven moment wel dat het eruit komt. En dat, als het dat dan uiteindelijk gebeurt, tuurlijk. Het is niet een opluchting van dat we dachten dat het niet meer konden of zo. Maar wel, ja, als dat uiteindelijk zover is, dat is prachtig natuurlijk. Het zegt de plak dus Joert var Sikke Heerskop. En de Engelsman budget dat ze morgen als kopperin beginnen maaien onder de slotdij van de IFKS. Ze sjuggen boppen dat de voorsprong op de Sterke Jerke uitbreiden wordt, maar dat ook de Redbad hier minkt in de strijd. Sikke Heerskop, ik heb gewoon het rekken in West. Het verschil is Leeds, maar de Redbad. 1 punt. Wat budget dat dan? Sliepelige nachten vannacht, klamme handjes van morgen. Hoe zit dat? Nee, hè, we gaan even lekker het vochtbijwerking, want het weer wel warm en een hoop zwitten. En we hebben morgen een gezellig jong in de feesttenten. En morgen gaan we de wedstrijd aan. In de shovel het komt. Was nog even snel, geen trillende handjes van morgen? Nee, had je geen les van? Nee, net al les van. En dan dat we een pil zien. Jeroen de Vos, hij wint zijn eerste wedstrijd van dit kampioenschap met de Eelkje 2. Tweede wordt de heel constant zielende Wietse Bandstra met de Redbad en Wietse Heerskop met Usheid is de nummer 3. In het rugterichtje valt op dat Pieter Jelles-Tjulker met de Sterke Jerke geen goede zaken docht voor het klassement. Hij eindigt Joert als 10e. Als laatste Hartman Witteveen met de Frunskip. 3 scootjes die binnen 2 punten van elkaar stenen. Het wordt tieren spannend morgen op de slotdij. Sikke Heerskop onder de leiding bij de Engelsman. Op 2 Wietse Bandstra met de Redbad. En Pieter Jelles-Tjulker met de Sterke Jerke. Net zijn steende een mindere dijhoort staat hij nog wel altijd op het derde plak. De strijd om degradatie is expand. Want er zijn nog een aantal scootjes die daarvoor in aanmerking komen. De jonge Jasper zou nog degradeer je kennen. Datzelfde geldt voor de Ora, het Labora en de Waaksdom. Serieuze zwaren binnen de Varde Raderoek en de Grietje Obus, die stenen op dit stuit op een degradatieplak. De Frunskip van Hartman Witteveen is al degraderen en Sielt komt hier in de B-klasse.
Nog 1 dag en dan zit dit IFKS-kampioenschap erop. En dat zal morgen misschien wel een drege dag worden. Voor de voorzitter van de IFKS, Sikko Heldoorn, laatste dag als voorzitter. Je hoorde er mee op. Hoe zo? Nou, ik ben straks pensioengerechtigd. En dan worden wij zelfs met de boord wat fitter voor. En dat hebben we jaren nadien vanwege de IFKS. En nou dan gaan we het hier langer op paard. En ik vind de IFKS, dat is een organisatie, dat is net alleen nog maar digitaal vergaderen daar. Dan maar deze week maar daar wezen. Want deze week is natuurlijk elke keer een heel groot feest. Maar daar je de voorzitter fysiek bij te wezen. Je had nog niet totaal, 2 simmers natuurlijk zonder kampioenschap. Zie je het missen? Ja, zeker. De sfeer. Wat overigens bijzonder wie, die 2 hier net wie, hebben wij de ontwikkeling van een corona-proeven variant die net teruggeeft. Eigenlijk volle meer werk gewoon van de tareringen van een gewoon kampioenschap. Dus dat wie wel heel intensief en dreig. Maar verder is het natuurlijk een lust om een stafvolle vrijwilligers te werken. Het mogelijk te maken dat meer dan 60 scootjes hier veilig en heel sportief en heel spannend met elkaar strijden. Ja, je binnen dan Jochen Jelien uiteenzet. Toen wie de IFKS, nou ja, een zootje wil ik het net nemen, maar het wie heel oors als nou. Wat had je in al die jaren dien dat het nou ja, de geoliede machine is die het nou is? Ja, nou, het niveau van de wedstrijden is ik sterk verhegen. Wat minder protesteert, men had meer deskundigheid. En dat is voor een heel groot part te danken aan wat volume-tijd invierd is. Dat is ook zo'n umpire, de scheidsrechter op het wetter. Die ik winterdaags cursus en reglementenkennis houdt. En iedereen is eigenlijk heel tevreden over het niveau waarop de wedstrijden nou zield worden bij de IFKS. Dat is mij te danken aan het feit dat we 1 wedstrijdleiding hebben. Hè. De zielvereniging Warkum, dit stadsschip, met haar hele bemanning, met al de rips en de boeien en zo, die reist de hele week mee. Hoe wordt het morgen, de laatste dag, hoe wordt het dan voor jou? Nou, leuk omdat je het zelf besluiten had. Dus daar ging ik natuurlijk weer enorm van genieten. En nou ja, dat heb je zelfs ook wel meemaken. Die slotwedstrijd, dat is wel altijd, dat slotsfeest is altijd wel erg uitbundig. En dan is het echt clear? En dan werk je nog terug totdat mijn opvolger in Ledengeerkomst kiezen wordt. Ja. Dank u wel, ik voor de oren en Jochen hier. Heel graag hier. Dit wie de eerste dag op de Lemmer. Morgen is de laatste dag, de ontknoping van de IFKS. Dan is er omtinken voor de kampioen van de fjouwer verskate klassen. De spanning neemt taag. Ik hoop dat de scootjeskippers vannacht goed sliepen. Graag, morgen. Dit programma waard mij mogelijk maken door Douwma Staal en Haima Hielkema.